en die maken van alles en nog wat. Dus wij nemen wat mee van de plaatselijke dronken. Ja, dat is wel. Dat is wel aardig, dat doen meerdere doen dat wel eens en dan krijg ik dingen en die vind ik zo allemachtig lekker. Ik denk, god, ik wist niet dat ze dat dan gaan. Dus gewoon een boekje met eerst wijn, dan mag je nog eens aan ons terugdenken en zo. Maar ik denk gewoon namens ons allemaal, ja, dat is echt fantastisch. Ik heb genoten en wat ik het meest van heb genoten is jouw enthousiasme. Ja, vind ik gewoon mooi. Hoe jij het vertelt? Brengen we die naar waar ik nu woon, naar Sumatra noemen we dat. En dan brengen we hier een paar jonge beesten terug, die 3 ruinen die daar lopen, die komen nou straks weer terug hier in de box en dan gaan we die een beetje klaarmaken om straks te rijden. Dus we zijn een beetje aan het goochelen met waar wat staat, maar over het algemeen heb ik genoeg plek voor alle paarden die buiten lopen. Dus als het noodweer wordt, dan kunnen ze allemaal in. Maar deze gaan s morgens om 8 uur uit. En s'avonds om 1 uur 6, het wordt nou langer licht, dan komen ze weer in. En dat weten ze al, want het voer ligt al in de bak. En ze maakt mij niet uit waar ze staan, ze gaan allemaal in de stal in, de deur dicht. En de volgende morgen, ik kan ze ook op de camera zien. Kijk. So there are all cameras over here, young horses, young mares. Every day they go outside, they don't have a barn by themselves, they just pick one for the night and then go and sleep over there. The young mares, are you going to the inspections for the KWN and then try to get a stare or predicate? Why you choose to go to an inspection and what's important, the inspection or the sport? If you both. So you want to have them in the sport and also inspected by the KWN for the... Ja, ik zeg ook vaak tegen de mensen die een vulletje bij mij kopen, doe hem nou in het systeem, want ze hebben een bepaalde waarde. Op het moment dat je naar de ster hebt, dan heb je die opgelopen in het keur en dan liet als je goed is op de foto, dan heb je een bepaalde waarde aan de paard. Als je die wil verkopen, dan zit er een verhaal bij. En als je dan nog niet gereden is, zit er in ieder geval een verhaal bij. En als je later nog een keer gereden wordt, dan heb je, wij willen graag dat hij al die predicaten heeft, maar vroeger was ik veel fanatieker op predicaten als nu, want het sport is daar even belangrijker voor. Maar als je dan ook nog een keer C2 loopt en er staat sport achter, ja, dan heb je alles. En als je dan wil verkopen, dat heeft een bepaalde waarde. Yeah. So it's important to have all the predicates because it has more work when you want to sell them, but also for later on and now for breeding. And nowadays sport become more important because of Toen we pas begonnen hadden we nog geen sport. Ja, we hadden wel sport, maar nog niet genoeg om daar blij over te worden. Maar nu hebben we, kijk of een merrie nu onze goede merries en die geven een merrie die alleen maar ster wordt. En bijvoorbeeld een beetje Tom Trader staat en geen keur, maakt me niks meer uit. Dat is vind ik prima. So because of the good dam line. So if nowadays a mare has like more front stand or more outside stand, then it's not that important because he has to predicate and good genes. Ja, maar zoals jij het nou zegt, sowieso. A little, I know. It has to have good, especially you are a farrier, so it has to you have to be good hooves. Nee, maar nou ja, dat is dan, als je Mian Dorsten bijvoorbeeld hebt. En die is op een keuring en die hebt iemand mee die het moet leren, ga ik niet meer heen. Want dat kan echt niet, hè? Want je gooit ze eruit, die zegt rustig 65 punten omdat hij een beetje toontreder staat. Ja, dat slaat nergens op en daar kan je dan een hoop aan doen. Maar zo'n paard kan prima functioneren, ook een sport mee en ook voor de sport. Ja, dat is, deze ga ik even niet vertalen. Wat? Nee, nou dat snap ik toch niet. Let op. Kijk, die voorraad staat hier oud. Ja, dat bruint. En met die 4 witte benen, is dat weer... Dat is, daarachter die 4 witte benen is Belja. Dat dacht ik al. En hier is de dochter van 2 jaar. Die zwarte met die 4 witte. Die wordt 3 hè, dit jaar. Ja. Nou, en dan ga je dus straks weer naar de keur. Ja. En Jameson. Jullie hebben wel veel met Jameson gedaan. Ja. Een goed paard. Ja. En hij is lastig. Als je kijkt naar de inbreeding, zeg maar, Jameson inbreeding. Ja. Als hengst. Ja, behoorlijk. Ja. Als hengst zelf, zeg maar. Hoe kijk je daar? Je gebruikt de lijnen, Jazz, Shadow, dat je zegt. Nee, maar goed, als je kijkt naar Jameson, alleen al inbreeding van hemzelf. Ja. Nou, ik geef niet om. Maar ik ga dan nog niet een ferro dekken met Jameson.
zeg ik dat goed? Maar niet gedaan toch? Nee. Summarize, he don't look that much at inbreeding because Jameson is already dealing with some inbreeding, and he always used the three Jazz Pharaoh lines. So always looking at inbreeding is not that much important for him. Ja. Dankjewel. We zijn allemaal wel een beetje blauw van de kou, geloof ik. De nieuwe barn. Jullie komen. Hoe laat we huis zijn? Sometimes it's warm here. Now it's freezing cold. We're now sitting on Texel, and the right one was Terschelling. Thank you. Terschelling for 3 islands of the next time we're going is in summertime. Doe maar. This is Go. the barn for the young horses, for the 1 year horses and the 2nd year horses. They are big stables and they are housefesting only 2 with a maximum of 3 young horses in each stable. Weet je waarom... Achteraan, heel veel stro. Yeah? En als we s'avonds afvoeren, dan ligt het hele zootje, ligt het gewoon met z'n drieën. Zij is niet weg. En achter ligt. Maar als ze even zo willen ze gaan. Oh. Beland en niet meer weggekomen. Zo erg dat zelfs mijn ouders niet hier horen. Ja. Ja, je hebt het goed geroken. Je weet het goed, hè? Ja. Gaat helemaal schelen. Jeetje. Volgens mij moet je andere broodjes kopen. Ik heb altijd hele kleine kattenbakjes in de zak. Nee. En zo kan ik met mijn tekkels ook. Je hebt een heel goede Ik mensen. altijd lokken. Ik weet niet. Staat hier dan bekend dat ze... Peruaanse nakton, kelpie en poedermix. Ja, precies. Peruaanse naktons, poeder en kelpie mix. Kijk, ik heb ooit... Dat ken ik niet. Ik ken er heel Nee. wat. Maar Oud wordt hij nog niet echt. Groot geworden voor huppelde. Dat hier 1 keer het jaar hebben een meidenbrief, dat is 30 april. Ja, nee, Ze denken al. Ik heb er een, weet je wel. dat mag niet meer. Die mensen geen ver. Ja, maar hier wel. Dat is nog half niet. Nou, kijk eens. He told like they cut the trees in springtime and then he put it over here because there's a big fire. It's a traditional here on the island, and there's one place you can drop all the wood you have from cutting the trees, and they have a party around the fire each time of year. In a lot of districts in the Netherlands, and now because of the CO2. And these are the sport horses. Dit is een ander ritme. Dit is een ander ritme.
jeans goes outside in this time in the night, during the night, and then he changes with the mares, the young mares, at 11. So they're also in this time of year in couples outside and then inside. In summertime, in a few months, they go whole day outside during daytime and nighttime. He was telling, the breeder was telling, he looks for horses with jumping genes in it because they have a good gallop. And he uses dressage stages because they have a good trot. And if you are having breeding genes with jumping genes, and it's also good for character. And then if you're breeding in with dressage stallions, you have like beautiful gaits and a good character. Now they're going inside and change for the mass. These are the stallions. One is from Good Times. That is jumping genes with a Winton. Naar, Ja, ja. Jos is van haar. oh, dit is ook een leuk. Was de kampioen van Nederland als veulentje, hè? Dus die moest ik ergens brengen en dat vond ik zo zonde, maar ik kan echt lekker lopen. Ik zei, nou, ik heb er toch maar 2, dan kan hij er wel bij. Die hier vooraan staat. Ja. En als je die veulens ziet uit Lady, die hebben allemaal iets, of een witte kop, of 4 witte benen, of hoge witte benen. Zo grappig, je ziet gelijk van welke merrie het komt. You can see at the falls with dam he comes. In front you see the horse with 3 white legs. That one is from a bell lady with 4 white legs. And you can see it in the dam line. It's always a lot of white in the falls. Het zijn 2 halfbroertjes van elkaar. De achterste zit hierin zo. Wim doet 's nachts de hingsten buiten. En 's ochtends wisselt hij met de merries. Dan komen die andere jonkies er ook bij. Dan lopen die 6 merries gaan naar buiten. Tot inderdaad net voor de lunch, 11 uur, 12 uur. En dan gaan die andere paarden naar buiten. En dan gaan de veulens weer naar binnen. Ook in de wintertijd. Ja, in deze periode. Ja. In deze periode. En straks gaan ze naar de plek en dan gaan ze naar de land. Hè? Gaan ze Die grote, achteraan. die bruine, die komt uit de Goedhuis. Die Goedhuis, die hebben een stuk of 13 gebracht. Die doen eigenlijk allemaal gietjes sport. En daar hebben we 1 jolletje. Verkocht 2 ferro's. Er zat ook een kindje bij. Die moet je blijven. Een meisje, die waren met z'n tweeën thuis. Op 3-jarige leeftijd mochten wij uitzoeken en ze namen die uit de winter uit het Goedhuis. En dan ging ze met een Pavel, die werd 10e. Die kochten ze de Pavel voor heel veel geld naar België, naar Koorn. Die verkocht in Amerika en nu loopt hij mee op de Olympische Spelen voor gehandicapten. Kijk. En Good Times is springbloed. Ja, ja. Daar staan er nog 2 uit de koethuis. Echt apart die rest. Maar nabuur is ook, zit ook springbloed. Ja, Is dat bewust? Ik heb natuurlijk wat Dalko, dat is ook springbloed. Ja. De Jess Bruggraaf, dat is de Renzo. Ja? Die komt uit een Jess Bruggraaf moeder. De Bruggraaf die hebben even ook naar zijn 2 gereden. Ik heb het gezocht, omdat ik graag springbloed wou. Heb ik gezocht naar een dressuurpaard van Bruggraaf en van Louisville. Die heeft Grand Prix gelopen. Die was van Hexel. Ja, van Lieren. Ja. Maar waarom bewust springbloed ook van de achter? Ja. This is
former sheep barn. They rebuilt it for the horses. This is the spot horses of his daughter. Here you see this is the place where every mare will be scanned, and the artificial insemination is also happening here. He does it all by himself. And even here the stables are for the spot horses 3 by 3. Normally they go outside at 11 and then they will be inside at the end of the afternoon. So we're going now to the young horses. Kijk, en dan zijn er hier een paar, die kunnen gewoon heel goed met elkaar en die staan gewoon tussen balken. Dat is echt heel leuk. Gaat dat na een paar uur, ik zeg doen ze even buiten, want kijk, het belangrijkste is eigenlijk de stroomdraad. Maar zo'n heel jong vulletje, die weet niet wat er de stroom is, maar als hij 2 dagen af is en dan raakt hem een keer, dan weet je het al voor de toekomst. So you always look at the safety for the foal because they don't know the first 24 hours or 48 hours how to walk. And then it's safer here with all the wires. Are you following everything? Yeah. Kom, ik zal even een paar velletjes eruit halen. When they are going to labor, are they outside or inside? What do you prefer? Inside, not outside. Why inside? Nou, dan vullen ze in het zand. You don't want them half in the sand, and in the stable it's cleaner. And when they are born, are they going outside the same day or do you wait a few days? Als ze 's morgens geboren worden, dan gaan ze meestal kijk. Dit is ons uitlaatwijkje voor de vogels. So the same day, if they are born in the morning, the same day they're going outside in a separate field. De voorlanden, ja niet allemaal, maar ik heb een kleine bobcat. Dus we doen eigenlijk heel weinig met de vork. Binnen 5 minuten heb ik de... So yeah, you mock nothing with the hand. It's always like front door goes, and then you have like the machine and go inside the machine. So when you compare to labor, it's more satisfying. Mooi, ja. Ik heb nog een andere boerderij, die staan ook in de rechts. Ja. Maar ik moet hier naartoe halen, want ze moeten hier vullen. En dan hebben ze koppeltjes, dat is nou al bezig, dat is dan weer drinken geworden. Die komen dan met z'n tweeën, dus die blijven altijd bij elkaar. En na een dag of 5, 6, want ze kennen elkaar allemaal, dan zoeken ze weer een beetje contact met anderen. So there is another place, there's also mass, but when they are closer to the date for the fall, they come over here always with 2 at the same time, because then you have a group and they know each other, and then they go in a group here, and it's more safe for the horse. Maar normaal hebben ze in huis, want Als we zeg maar treuters zijn geboren, dan heb je ook, vaak doen we dan in 3 groepen. Dus dan staan ze ook niet meer bij elkaar, dan staan ze meer verdeeld. Dan heb je bijvoorbeeld groep 1, 2 of 3. Dus dan staan dan de jonge merries, oudere merries of de hele jonge merries. Dus dat is ook wel, dat je dat goed, dat de groepen ook niet te groot zijn. Maar dat is wel, dat je ook het overzicht hebt van de jonkies of de oudere. So there are 3 groups, young horses, very young horses, and older horses, so it's always safe, and then you can way much, you can see them, how they are, and it's more safe in smaller groups than in the whole big group. Nou, hier zit het machine, want we hebben ook wat ramen en allemaal mooie vulletjes. Ja, meestal s'nachts gaan we de stal niet uit voordat de nageboren eraf is, dus en dat duurt soms wel eens een paar uur. En als je dan 20, sorry. Voelt als dit. Dan zijn het toch nog heel wat uren. Maar om je in de thuis te geven, dat is de stammoeder, dat is Corita. Die hebben we gekocht in 86. Dat is Belle Lady. Nee, dat is een dochter van, dat is Corita, dat is Heorita. Dat is dus het kind van de rechter. En Belle Lady, die komt weer uit Heorita. Dat is de Grand Prix die ook op die plaats stond. Dat is Verlies Tessel met een hengstfoto van Toto. Hè? Oh, sorry. Merryvelde. En die hebben we verkocht op een veiling in Prinsjesdag.
Ja, ik durf eigenlijk het bedrag niet te zeggen, maar dat maakt niet uit, want het stond overal in. Voor €84.000 wordt het volgens mij. Yeah. So summarize, this is a breeding stallion with 29 horses, not 30 horses. There are cameras all over here, so you can look at the mares. But you waiting every night. There is a full born. If everything is okay, the afterbirth is okay, everything. We see the mare over there. That is a Nabu mare, and we have the Grand Prix mare right to it, and another one. That's the mother of Dark Knight Tessel. And this foal was 5 years ago on the famous Prinsjesdag auction, sold for €84,000. So that was a good one. But an auction is always like, you think you have the whole price, but there is always like a presentation for the auction as well. But that mare is here in, And that mare is here as well. And all the mares here, that's maybe a good thing to say. Every morning at 8 they're going outside, and all the day they are outside. So if you are looking at animal welfare and you compare it to other mares in the Netherlands, the whole day all the mares are outside. At the end of the day they're going inside, and they're living in groups, not separate. So that's a good thing. And maybe it's also good to say, when you look at this size of the barn and the stables, maybe you can tell something about the size of it. It's very big, and even for a mare with foal, they have enough space during nighttime. Ja, de wettelijke norm is volgens mij 12 vierkante meter. Yes. Maar daar gaan ze overheen. Maar Ja. deze zijn al extreem groot, omdat je veel wil zien. Maar kijk, soms gaan die merries wel eens verkeerd liggen. Ik kan het al een beetje sturen, maar soms dan niet. Maar dan kan ik hem openmaken, die doen die open en dan kunnen we even goed bij de mee. So the front door can remove. So if there is something with the horse in the foal, when they are delivering the foal, you can put it away. And the norm in the Netherlands is 12 square meters. But even this stable is way much bigger because it's a mare stable, and you want to have enough space for mare and foal. Oh, leuk. Ik ben benieuwd. En maak je filmpje en we kijken straks. Goed? Wij zijn gaan eten. Staat op film hoor. Als je dat maar interesseert. Geef je mij de sleutel? Oh. Granddaughter compete with the most small one. That she became several times Dutch champion, and even with this one, last year she was champion of the Netherlands in summertime. And the other one was a pony. It's like 148, so it's a D pony. Yeah. She competed last weekend on the Dutch Championship, and she had a silver medal over there in the highest level. Ja. Yes, so it's very good. Ja, Yeah. knap. Very En good. ze is de dag na de verjaardag, want ze is net 13 geworden. Yeah, she's only 13 years old, and she also compete on the dog. That's that one, Dark Knight Tessel, and she compete at it's already in the team, the Dutch team. Yeah, that's Dutch children team, and she went to last year to Hongarije. Hungary to compete at that level. Toen And werd ze vijfde van yeah, fifth of Europa. Europe, and with the team they were second. Ja, With the met team het they team. were Ja. second. Yes. He never jumped out of it. Gelukkig ook. Willem was telling something about animal welfare. Every horse here goes every day outside
in the field. Even on the right you see the approved stallion Lorenzo Tessel. Every day he goes outside playing and moving in Fremont. That's not always normal in the Netherlands. They are making new rules that every horse goes outside, but it's not normal at the moment. And also the young stallion we saw before, the young Toto Junior. He has to go for inspection to Ermelo, but he's very young, and Willem was telling maybe it's not good to do it now because he's so little child, so he wait and work with him on Tessel. Even poepen, even dominant, want ik heb ook anderen gestaan. Even laten weten dat hij, ja, even laten weten dat hij de baas is. Even ruiken. Ja. Mooi. Filmen Ja? en ga ik filmen. You're asking the student, is there what kind of jobs there are available in the horse business? And you were telling like there's a lot of dumber work in the horse business because you have to muck stables, wake up all night for the dam who already are in fall, and it's hard work, and you don't know if your daughter or granddaughter also will do that much work because it's a crazy season when the breeding season's on, and also all the rest with all the hard work and everything and the cost. And it's also for the students who are studying. This is like more at bachelor university level, but still, what kind of jobs are there in the Netherlands and even worldwide? There are just a few jobs, and the jobs there are, you have to work very, very hard. En als ik dan vraag van, wat moest je dan met die andere eigenaar doen? Met die andere paardenboer? Ja, stallen doen. Muck vegen. Ja, muck stables. Nou, gaan we naar de andere boerderij? I did my essays about it, so maybe you can tell something about it by yourself. Nou nee, maar kijk, dat is natuurlijk een van de belangrijke. Normaal als ik bij iemand op bezoek ga, dan doe ik hem meestal even googlen. Hebben jullie mij gegoogeld? Niemand? It wasn't necessary, I already knew you, so. But this is a good question to the students. Yeah. Ja, het is het eerste wat je doet. Nou, dan kan ik het wel even uitleggen. Kijk, we zijn bij een stoeterij van Linden, maar we doen niet alleen paarden fokken. I saw you rented bikes also because I needed it. I needed to know if I could get a bike. Ik ben in 1986 ben ik samen met een broer gegaan en alles wat we gedaan hebben was oude bungalows kopen en dan opnieuw opbouwen na 3 of 4 jaar en die in de verhuur. Nou, ik denk dat we een redelijk aantal bungalows op Texel hebben en we doen de fietsenverhuur. Dus we op 23 plekken op Texel verhuren fietsen. Kijk, en als je in zo'n bedrijf begint met paarden en vooral met veulens waar heel veel risico in zit, en dan gebeurt er nog wel eens wat dat je gewoon je geld kwijt bent. Dat kan je eigenlijk alleen als je een bedrijf achter je hebt staan die dat op kan vangen als je echt in de problemen zit. Nou hebben we dat gelukkig, dat is eigenlijk nog nooit gebeurd. Ja, in 1986, dat was ook het jaar dat we, nee dat was niet 6, dat was 2006. In 1986 zijn we begonnen en in 2006 zaten we op de evenwichtsbalk van nou gaan we door of stoppen we ermee, want het kost gewoon te veel. En omdat ik al zelf deed, want ik ben gewoon hoefsmid, dus ik sloeg mijn eigen paarden, ik insemineerde zelf en ik scande zelf. Dus de grootste kosten waren er al af. En toen hadden we toch nog moeite om onze broeken heel te houden, heet dat dan. In 2006 toen verkochten we Wonderlady Texel voor €150.000 op een veiling. Ik denk, hé, dat kan dus wel. Was het de vakantie? Nee. Ja, dat is wel. Dus toen hebben we gewoon doorgezet en sinds die tijd heb ik, ja, natuurlijk hebben we tegenslagen, maar over het algemeen houden we wel de broek heel. Alleen, ik moet er wel bij zeggen, je moet niet de uren tellen. I have to summarize this. Yeah, because yeah. otherwise- So you were asking about questions about the financial aspect, and you were telling like you are not only an entrepreneur with horses, but also you are buying houses, rebuilding them, and rent them here on the island. You have a rental company with bikes on 23 places on this island. So you earn a lot of money with that part. You started in 1986 with the horses, and then you came on the point in 2006
are the horses only costing money, because there are a lot of cost in the horses, and you are telling you are your own farrier, you do the article physical insemination by yourself, and what was the other one? Scannen. The scanning the horses you do also by yourself. So there are less cost when you compare it to other breeding companies and stud farms, but still it costs a lot of money. But then there was like the second place of the Dutch Championship, that was also a mare of yours, was sold for 150,000 euros. And then it was the point like, now we're going further with it, because you are already 20 years in the horse business, and now you had a good dam line, and from that point you sold a lot of horses on auctions. And was it financial a good point to go further on, because you'll always be a businessman? Maar het blijft altijd, er zitten veel te veel uren in. But when you compare it with all the working hours you have, it's like not the best part of the payment. And we're going further with that. Are you, when you have like nowadays in the Netherlands, there's a lot of horses who are born with embryo transfer and ICSI. Are you also making use of that part? No. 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 Why? Ja, het is met ICSI, toevallig heb ik me er nu een beetje in verdiept, want ik heb een meneer die belde me op uit Guatemala. En die merrie wou hij gebruiken voor ICSI of embryo transfer. Maar daar ben ik niet op ingegaan. Ik bedoel, voor het geld is het wel goed, maar weet je, als je zoveel merries hebt, en bijvoorbeeld, ik ken wel een merrie die heeft wel 15 of 16 of 17 nakomelingen, maar in de praktijk was het niet datgene wat ze ervan verwachten. En het is ook zuiver een gevoel, en vooral omdat we op een eiland zitten. Het is voor ons ingewikkeld, want ik moet ermee naar Utrecht, dan ben ik een dag kwijt. Als ze die eitjes eraf willen halen, moet ik naar Utrecht. Nou, de kosten die zijn behoorlijk. Het risico dat je loopt met de merrie, dat valt eigenlijk best wel mee. We hebben wel eens een keer gespoeld. Nou, dat gaat ook wel, maar dan ben ik ook weer een dag kwijt. Dan ga ik naar een Esther de Melker in Leeuwarden. Dus ik heb er geen goed gevoel bij. En we komen altijd tekort. We komen elke dag tekort. Dus we zeggen, nou, dat gaan we niet doen. So summarize your opinion about embryo transfer and ICSI. It takes a lot of time, and time is money, because you're on an island, you have to go to Utrecht and back, and embryo transfer is possible, but then with Esther. But that also takes a lot of money, and you have a lot of horses, and you saw horses who already have 15 till 17 foals, but are not good enough. So, and you have good mass and good foals. So only by artificial insemination. Maar het is ook een beetje gevoel, hè? Ik ben geen fabriek. En dat gevoel heb ik wel eens. Als ik zie sommigen hoe heet die van de Leeuw, die doet het ook vrij veel. Maar ja, niet bij alle merries, want niet alle merries lukt het. De ene die is er heel geschikt voor en de andere die lukt het niet goed. Nou. En als ik dan de rekening van zo'n veearts zie, terwijl hebben we goed contact met Utrecht en hebben we het er over gehad. Maar kijk, als je natuurlijk embryo's hebt en laatst was er een die had er 10 gespoeld volgens mij. En die hebben ze opgestuurd naar Italië en dan kregen ze er 9 erachter. Of tenminste 9 embryo's. Kijk, als je er dan zelf 2 gebruikt en je verkoopt de rest, ja, het klinkt allemaal wel mooi. Maar in de praktijk is het. En misschien dat ik bij die merrie nog wel doe hoor, dat ik zeg, nou we gaan het toch een keer proberen. Want dan is het wel makkelijker dat je ICSI doet, want dan halen ze die eitjes eraf. Maar dan moeten er ook weer meer dan 7 in zitten en groter dan 2 centimeter. Nou, ik scan dan zelf. Nou, ik denk, jeetje, wat vind ik die dingen? Dan heb ik een trosje en dan moet ik dat meten in. Nou, ik kan me niet voorstellen dat daar veel is van. Maar ja, in de praktijk werkt het dus wel. So summarizing, it's your feeling. You are not a factory who produce horses. Nee. So and you are also saying like if you are doing the ICSI, you have to be like there has to be like 10 eggs from 2 centimeters, and then you have to keep 2 and maybe sell like 6, and they have to be all in life.
and otherwise it's too expensive, too much time consuming, and you're only producing horses and you want to have the feeling of the real breeding horses. Yes. En eigenlijk als je weet dat het lukt en het kost dan 2500 en alles dat is dan de eerste. En alles wat je meer hebt, dat kost wel 500 of 500 extra. Nou ja, daar kan ik dan wel mee leven, maar ik heb het gevoel niet bij. Misschien dat als ik de oude word, dat ik het wel. I'm not going to translate. He always looked for good genes. He used in the past 30 years a lot of Jazz, Crack and Furrow, and he always evaluate his breeding products. And when he looks back, because he used these 3 stallions, he knows he has very good genes in the horses, but it's also like the 3 horses are very much used in the Netherlands, so there is a lot of not that much on diversity of genes, but it are good genes. Dit jaar krijgen we de thee. Klopt voor. Nee, maar op het algemeen, als je er zoveel hebt, heb je bijna elke dag wel wat. Ja. Maar ja, sommige mensen hebben heel veel shit. Nou kijk, hier zie je dus een heel ander paard, maar dat is hetzelfde bloed. Het is Toto Junior maal Ferro. Nou ten eerste is hij te vet, want hij eet het aan. Maar kijk, qua beweging, hij kan echt heel goed bewegen. So this is the same dam line. It's also Toto Junior Malferro, but it's too heavy, too fat, and he is now for selling, and he is always looking at good horses. He's now for 35 years in the business, and always look at horses like if they are very good. And the best horse is who will earn the most money. Yeah, it's like summarizing. Dit gaat maar eigenlijk makkelijker dan als die andere. En dat is ook het voordeel, als je even erop ziet, is ze verzamelt er een beetje, ze tikt er een beetje aan. Dan zie je al dat hij gewoon een beetje gaat zitten. En hij beweegt eigenlijk voor hetgene, zoals je eruit ziet, beweegt hij eigenlijk gewoon hartstikke goed. His movements are very good, 3 good gaits, and it says willing to work, and also in collection it's very easy when his daughter is riding him. She only has to sit and then he collects. Dan moet je wel eens evalueren welke keuze je maakt ten opzichte van de hengsten. Maar toen kwam ik op het gelukkig idee om alleen maar Jazz, Crack en Ferro te gebruiken. En daar heb ik eigenlijk heel veel plezier van gehad. Want ik vroeger ging ik wel eens naar een hengst die ik dat mooi vond, of dat me hier genoeg in verdiepte. En weet je, nu zeggen sommige mensen van ja, paard te koop, maar er zit gelukkig geen Jazz, Crack en Ferro in. Ja, dat kan ik niet volgen, want kijk, gelukkig is wel het verkeerde, maar op het andere kwam ik toch goede paarden van. Maybe you can tell something about his credit. Ja. Oh, sorry. Sorry. Hij is heel erg meespreken. We hebben natuurlijk 30, 35 mees. En allemaal komen ze uit bij een nabuurmee. Dat was een van de eerste mees waar we mee begonnen. Ik weet niet of het bestaan is trouwens hoor. Maar dit is een Toto Junior maal Ferro. En dan Ladalco naburen. Naburen is onze standaard. Daar zijn we mee begonnen. Met achter jullie, dat is het Grand Prix paard van Eva, dat is Bel Lady. Die gebruiken we nou voor de fokkerij. Maar dus we hebben een stuk of 3, 4 lijntjes waar je elke keer ziet dat er goede sportpaarden uitkomen. En
Deze volle broer van deze, die is ook gekeurd bij het KWPN. Maar die konden we zo goed verkopen naar Tsjechië. Die hebben we 4 of 5 jaar geleden. En die hebben we toen verkocht. Maar omdat Eva niet met deze Grand Prix geworden is, met de Jerenzo, zoeken we natuurlijk weer naar een vervanger. En we denken dat dit de vervanger is van Jerenzo. Maar zoals het er nu uitziet, gaat het britje straks met Jerenzo verder. Dus dan schuiven zij er allemaal in op. En dat duurt dus nog wel even. Maar je kan deze zien, kijk, hij kan wel goed aan, maar dan moet hij eigenlijk aangespannen staan, dus je moet hem opbij zetten. Maar hij heeft een hele makkelijke klop, ja. Je gaat al in de verkeerde klop. Everything falls back to the dam line of Nabu. So every horse he breed with is like there are 30, 35 horses over here. And this is a total junior. And it's the 4th generation from the Nabu mare. And he thinks it's the next generation of Jerenzo Tessel. So he hopes this one will also compete at Grand Prix level. Dit deed hij dus ook met de engstekeuring. Hij galoppeerde alleen maar. Dat deed hij in Ermelo, deed hij dat gewoon heel bezig gaan. I only saw him in Ermelo, not in Den Bosch. Oké. Then I was in Africa, so sorry. But in Ermelo was a very nice show. Pak Obama tanden. Dan kunnen we hiermee. En het pinnen een hartje op zijn hoofd. So this is a 3-year-old stallion. It's completely different with a 9-year because there are not that much muscles. What do you see at the horse? What do you like? I know already you're gonna say his face. So because the heart on his face, but Je ziet gewoon, hij is luxer als Jerenzo. Dus qua model zie ik eigenlijk deze, maar ja, je kan het eigenlijk niet vergelijken. Zoals je er zo mooi bij staat, je merkeert eigenlijk niet zoveel aan. So it's a luxury horse. You always look for luxury. Maar als 3-jarige moet het ook een beetje luxe zijn. Hè? Want als je op 3-jarige leeftijd al een, ja, we noemen dat een buffeltje hebt, maar als je al gewoon niet luxe genoeg is, dan loop je er straks, als je dan 10 jaar is en ergens in training, dan krijg je zulke kasten van paarden. Je ziet het toch wel eens met die dressuurpaarden. Dat ik vind dat ze eigenlijk wel te zwaar zijn. Nou is het met de dressuurruiter zo, die liefde gaat via de maag, dus die geven ze ook allemaal veel te veel te eten. So you think like when they are luxury at 3 years, then they don't grow out to a buffle. Because then when they are like 3 years and already a buffle, you have two heavy horses when they are competing. And love goes through the stomach. Yeah. I thought it was only by men, but also by horses. Yes. Nou, zal ik hem even loslaten? Yes. Ja, dit is niet. Oh ja, doe je dat nou? Kom maar, kom eens uit. Hoe vaak ga je We gaan eigenlijk nooit naar Noord. Afgelopen jaar hebben we heel weinig gedekt. Maar de hengst heeft heel goed sperma. Dus op het moment dat als ik hem maandag vang, dan zou je hem vrijdag kunnen insemineren als je toch de rollenbank hebt. Maar ik probeer nu maandags, woensdags en vrijdags. Dus dat is 3 dagen. Dan hebben we een systeem. Want als ik dat niet doe, dan kom ik elke keer in de problemen dat ik geen sperma heb. En het blijft toch makkelijk een paar dagen. Alleen dat sperma blijft dan bij degene waar het gevangen wordt. En die stuurt het dan door met de courier door heel Nederland. So you collect 3 days sperm, Monday, Wednesday, Friday. It's very good sperm. Normally it's like 40 hours live outside mare, but because it's good sperm and you have like travel to Amsterdam for a few hours, I guess. And then from over there it will be sent through
Netherlands and Want Europe. het insemineren en het scannen doe ik ook zelf. Dus ik heb wel eens, als ik sperma ook van andere hengsten aankrijg, dan komt het in de buisjes aan en dan hou ik het voor eens in mijn zak expres. En dan tot de volgende dag of zo en dan kijk ik nog eens onder de microscoop. En bij sommige hengsten is het dan nog prima te gebruiken. Dat doe je meestal niet, omdat je het risico dat het niet drachtig wordt, weer zo klein mogelijk maakt. Maar dat kan dus wel. Maar, en dat was ook het verhaal van Renzo. Degene waar ik het sperma dus vang, die kende al de vaders. Hij zegt, deze moet gewoon goed sperma hebben. En dat was dus echt zo. Hij zegt, al die hengsten die had hij al gezien in de vriend op de micro. En die zegt, nee, maar dit is gewoon prima. So fertilizing sperm is also a genetic thing, because when the father and even the grandfather have good sperm, the saline has also good sperm, and that is like you already know. And it's rare that that you do artificial insemination by yourself. So normally there's also like a stud farm or a vet who does that. So, but you do it by yourself, and that is also. Ja, en dat is natuurlijk het belangrijkste, want daar hebben we het niet over. Het kostenplaatje en een soort verdienmodel. That's another course, that's not Ja, breeding, ja, but dat is maybe you can tell something ja, about it. Straks nog even over. Ze doen even zijn bek op. Maar de moeder hebben we wel gevonden, maar de vader niet. Dus dit is zo bijzonder van die Ja. dat is de vader ook. En die had een hele bladzij vol met alleen maar sportgegevens die er uit die lijn kwamen. Ja, de 3-jarige die van de week in dienst was. Die. Ja, Paycheck. ja, Ja. paycheck. En kijk, en weet je, daar hebben we dan, omdat we vinden gewoon dat als je een paard fokt, dan moet je eigenlijk, dat is met al deze trouwens zo, dan doe je zo'n schaap of zo, als je die lijn, en er komt geen sport uit, en ze doen het niet bij de KWPN eigenlijk heel goed. Want ze kijken gewoon van nou, en alleen een beetje vervelend vind ik dan voor de mensen wel eens, dat ze hem door laten gaan tot aan de tweede bezichtiging. En dan zie je een borst en dan zeggen, nee, waarom dan komt er te weinig sport uit. Ja, eigenlijk klopt dat niet. Maar ja, dat is een commercieel spel. Ja. Dus, Yeah, the guidelines of the KWPN is like every good horse in the first inspection goes to the second round. In the second round, they're gonna look at if there's not enough sport in the pedigree, they go out in the second round. And if there's enough good sport horses, they go further to the second or maybe even the third round. And summarizing, it's like always looking at a good character, and even the KWN is following your vision at this moment, like more good characters, because not only 3 good gates are enough to be a good horse. Zijn er nog vragen? Het paard moet gewoon mooi zijn. Maar sommige mensen die houden van het paard als het mooi is. Dus dat is Denk om die liefde eruit. So you're telling he has to be. You told like a stallion or a horse has to be beautiful. What is beautiful in your kind of view? Maar het is heel frappant. Vroeger hadden we een kinderboerderij. En als ik een paard zie, dan vind ik het mooi, vind ik het niet mooi. En dan mag het wel wat amateuren, maar dit vind ik een mooi paard. Maar toen moest ik bij een boer geiten uitzoeken voor de kinderboerderij. En die had 50 geiten en ik loop zo rond. Ik zei, nou, die wil ik en die wil ik. Hij zei, dat kan niet, het zijn nog kampioensgeiten. Als ik aan een willekeurig iemand vraag, een leek, van zoek maar eens een mooi paard uit, dan komen ze toch altijd bij de goede terecht. En ik denk dat met de bouw en de uitstraling te maken. Okay, so you were telling like with goats, you only look at goats or a horse and you say it's beautiful and you can't describe it. But if you are looking at this one, I also think it's a beautiful one. You're looking at the building. What kind of things in the building do you want to see in a horse? His head. His head. The most important thing of the horse. Because you always have to look at his head. Yes. Only for the view. So But that's the same reason you took your wife. You just for the head. just a pretty face. I also look to the mother of our Also the mother of your wife, because it's good genes. Yes. So if you are breeding, you're also looking at genes from always. the mother, grandmother. Everything. Maar we hebben de vader gevonden.
gefokt van de hek en de moeder zelf gefokt. Yeah, so Allemaal Ja, 5 gefokt. generaties. Dat is heel this heel fifth bijzonder. generation. This, so the father of this one is also breed by yours and the mother. Maar een paardenboer kijkt altijd van wat markeert eraan. Hij zegt nooit van wat er mooi aan is, maar wat markeert eraan. Ja, niet zoveel. Hij is gekeurd door het KWPN. Dus hij is vaak genoeg hebben ze gekeken of ze niks kunnen vinden. Maar dat is echt niet. Kijk, hij is nou eigenlijk een beetje aan de zware kant. Hij staat al een dag of 10 stil. En hij eet graag. Dus hij wordt misschien wat minder vlees heeft dan normaal. Als je in een paar weken in de zadel is, dan krijgt hij zo'n normale portie. Ja, het is een 9-jarig hengst. Sorry? Omdat mijn dochter Hij komt dan naar buiten en hij gaat de stad holen, maar niet rijden op zich. En dan elke dag rijden. Ja, hij dekt dan op een fantoom. Maar als je ziet hoeveel geweld er aan te pas komt, dat is toch een hele jongen. Want hij is bijna 1,80. So it's very high. Yeah. Is it standard for all your horses? Like it's 180, it's very high because normally it's like 170. Higher is 170. Yeah. And if you are looking, you are doing all this the things for your sailing. He's breeding on the Fantôme, but is it normal you do it by yourself or are you? No, we go to a Neighborhood of Amsterdam, yeah. Then we catch the sperm. The sperm and the sperm goes through whole Europe. Yeah. All sometimes, but not much abroad. Not much abroad. Maybe it's good to summarize this part, Bianca. Okay. We hebben hem, Sorry. We gebruiken hem natuurlijk in de sport, maar het is op Texel is toch een beetje ingewikkeld om sperma, om met die hengst elke keer te gaan dekken. Dus eigenlijk hebben we het een beetje afgehouden omdat we gewoon goed in de sport lopen. Maar dit jaar willen we dan meer werk te maken, meer adverteren. Maar het blijft een beetje een ingewikkeld verhaal. Kijk, deze hengst die heeft een brugje dan natuurlijk heel goed gelopen. Maar hij was niet spectaculair. Kijk, en dat zie je gewoon nu. Ik weet niet of jullie fotograferen ook kennen. Die laat heel veel spectaculaire dingen zien. En in de sport zie je niet terug. En dat is natuurlijk een wat terug. Laat je niet even een rondje lopen in de binnenbak? Deze. Oh, die andere. Okay, summarize for the group. It's like this one is had a very good exam with KWPN. It was not spectacular, but now he's like 9 years old and still compete at Grand Prix level. So now it's very interesting. For you, it's very difficult because you are on an island. You have to go off the island to the mainland to catch his sperm. The sperm can send through whole Europe, but even abroad. But there are some regulations about that because it's living a scene. Now you want to make more advertising for this year because you already compete at Grand Prix level to breed more. And the horses who were very spectacular in the same inspection of the KWN are not competing yet at this level, no. And that is also because his character and his pedigree and it's the 5th generation of this good character. Yes. Maar je ziet ook vaak, en dat weten we eigenlijk allemaal. He's gonna talk in Dutch sometimes, so all the time. So I'm trying to everything translated. So we hope there are somebody who don't understand the Dutch language, so we have to translate it also because sometimes we make a movie for the group in Canada. We have the common lesson on the Just smile. March, so just smile. So we want to stand inside because it's very cold outside and maybe there is there's not much. Maybe you can introduce yourself because I can introduce, but they have like famous horses we already know, but I don't know if everybody knows them. And his daughter and granddaughter is also riding, and they do it very, very well. So maybe you can introduce yourself. Ja. Goedemorgen, ik ben Willem van der Linden. Dit is Annemarie mevrouw. Dit is Mireille, die werkt bij mij. Dat is Donna, die loopt stage. En dat is Iris, die werkt ook bij mij. Dus zo met z'n proberen we de stoeterij van der Linden draaiend te houden. Wij wonen al vanaf
nou heel lang op Texel. En we hebben hier een dressuurpaardenfokkerij. En zoals je al vertelde, we hebben een dochter die nu toevallig op Curaçao zit. En ik heb een kleindochter die allebei heel goed rijden. En dat is eigenlijk het hele verhaal wat er bij het bedrijf nog in omheen zit. We beginnen bij jong. De paarden zijn jong. En we reizen tot meestal Grand Prix. En ik zal jullie een kleine inkijk geven in het bedrijf wat we runnen. I have to translate. So pause. What they are saying, they introduce. I can follow the name, so I don't translate that one. They have like a dressage stud farm over here. They do that for several years from Texel now. And they are competing at level from the lowest level from breeding to even Grand Prix with their daughter and granddaughter. So that is very special in the Netherlands. Yes, it is. From breeding to Grand Prix. Normally you have a specialization on breeding or on Grand Prix level, but not from breeding. From breeding to Grand Prix. That's very special. From affiliate to Grand Prix. Ja. En we doen het altijd meestal op de leftovers. Kijk, wij fokken elk jaar we proberen 20 jaar vulletjes dressuurpaarden te fokken. En de merries die we daarvoor gebruiken, dat zijn merries die we meestal door Eva gereden worden. Want er zitten nog wat systemen, ik zal niet proberen alle details te vertellen, maar we proberen wel zoveel mogelijk paarden te fokken waar je ook op kan rijden. En dat is natuurlijk wel belangrijk. En vooral willen we graag dat ze het idee hebben dat ze toch Grand Prix kunnen worden. Nou, dan moet je eigenlijk als velletje al beslissen, gaan we hem wel aanhouden, gaan we hem verkopen. De stammen die we nu hebben, we zijn in 1986 zijn we begonnen met fokkerij, echt de fokkerij. Dus elk jaar hebben we en merries gereden en hebben we vulletjes gekregen. En we zijn nu aan de 5e generatie bezig. En daar hebben we hier een gekeurde hengst staan, die zal ik zo aan jullie laten zien. En dat is dan het resultaat van, vanaf 86, dat is 14, dat is 14, hoeveel is dat? 35 jaar of zo? Een fokkerij van 35 jaar. They are breeding here for 35 years, 1986, and they are having like 20 foals a year. Each year they select the foals if they are good enough for the Grand Prix level or maybe to sell on auctions and everything. The mares they use are ridden by their daughter, Eva, and they are used to compete in the sport, but also like a breeding mare. Ja, en dan de level we ride them is Z2. En Z2 is a level that they had changes. And that's one of the most important thing for the dressage horse. When he cannot jump the changes, we have to say goodbye. And they have the spot predicate for the KWN. Yes. But you mentioned something about you select horses. Maybe you can tell a little bit more about the selection of the horses, what you are looking for. You are saying like they have to be able to compete at Grand Prix level. So what are the selection, what do you find in a horse? What do you want to find? Omdat wij al vanaf 1986 in de fokkerij zitten, heb je elke keer, weten we ondertussen van welke merries graag willen werken en welke merries wat minder willen werken. Maar eigenlijk lopen we nooit meer tegen dat probleem aan, omdat de selectie is zodanig dat we alleen de paarden overhouden die willen werken. Maar vroeger was het eigenlijk niet anders. Vroeger had je de paarden in de landbouw en de paarden die niet wilden werken, die gingen gewoon in de slagen. Dat doen wij dat niet, want wij hebben dan een hoog niveau willen halen, dus dat is dan Grand Prix. Maar kijk, die paarden die wij dan fokken, die zijn goed rijdable, maar we kunnen ze niet, sommigen die kunnen de Grand Prix niet halen. En dat is nou de kunst van het fokken, om ze zodanig te fokken dat ze wel de Grand Prix kunnen halen. En degene die dus dat niet halen, ja, die stappen uit onderweg, of tenminste onderweg, die gaan op een ander niveau. En die moeten dan een andere ruiter voor vinden. So they. Jawel, maar die zoeken ze uit op het exterieur, niet op de... So summarize, it's like they have
to have a fine, willing character to compete at Grand Prix level. Otherwise, you sell them or do something else. And you are already in the 5th generation, and now you know, because it's the 5th generation, you know they have a willing character for the sport and for the Grand Prix levels. If I'm summarizing it well in English. Yeah. En dan is Lorenzo Tesla, dat is onze gekeurde hengst bij het KWPN. Dat is wel een mooi voorbeeld, want die moeder die was niet zo makkelijk, maar die was wel goed om te rijden. Maar zo gaandeweg het hele traject werd het gewoon, eigenlijk werd hij al beter, terwijl we dat eigenlijk niet verwacht hadden. Het was wel een goed, en dat is natuurlijk wel heel belangrijk. Kijk, wanneer mag een paard blijven? Nou, hij moet mooi zijn, hij moet goed kunnen lopen, en liefst in alle 3 de gangen. Nou, als veldje kan je dat wel redelijk zien. Maar of hij op het niveau haalt dat hij Grand Prix wordt, dan moet je het eigenlijk meer van de fokkerij hebben, van de PFV wat erachter zit. En dat je weet dat ze het aankunnen, want dat is ook belangrijk. Ik denk dat wat er tussen de oren speelt, maar dat is met mensen precies hetzelfde. Kijk, een paard kan soms wel een mankement hebben, maar als hij goed tussen zijn oor is en hij kan ermee omgaan, dan kan hij even goed Grand Prix worden. En soms met hele mooie paarden die gruwelijk goed lopen, die worden het zo niet. So summarize again in English, it's like you have a proof stallion. It's Lorenzo Tessel. He competes now at what level? Grand Prix. Grand Prix already, yeah. So, but that is a stallion who had 3 good gates. That's important, but also the character for willing to work. Because if there's some difficult in something, but they are good between the ears, they can even go on Grand Prix level. Yes. Ja, dan is want ja, we denken met paarden denken we eigenlijk in het gezondheidsdeel, want daar hebben we het dan nu niet over. Maar dat is eigenlijk dan het meest belangrijke, want er zijn als je de x-rays ziet van de paarden die er gemaakt worden en de apparatuur die worden tegenwoordig gewoon al beter, er blijft niks meer verborgen. En als er wat verkocht moet worden, dan gaan ze helemaal door de mouw. En het mooiste voorbeeld vind ik eigenlijk, want dat heb je dus een paard op karakter. Als je kissing spine zet, nou weet iedereen dat? Ja, natuurlijk. Als je kissing spine zet, er zijn paarden die Grand Prix lopen, die hebben gewoon echt heftige kissing spines, maar die hebben er geen last van op een of andere manier. En niemand weet dat. En nu, ja, waarom ze nou geen last hebben, door de röntgenfoto's liggen ze gewoon bijna over elkaar. Je ziet gewoon nu dat de röntgenfoto's die er nu gemaakt worden, de kissing spines mag echt niet voorkomen bij een paard, want je verkoopt hem niet. Terwijl het eigenlijk soms wel gewoon onzin is, want in de praktijk zie je gewoon dat ze enigszins kissing spines, ja, ze geven er nu al cijfers voor, maar voor de handel zijn ze waardeloos. En dat vind ik altijd wel bijzonder. En misschien dat we over 10 jaar zeggen, we hebben ons druk om gemaakt, maar er zijn best wel paarden die er last van hebben, maar er zijn ook paarden die op een heel hoog niveau lopen en die er geen last van hebben. Ja, het is een totaalplaatje, want ik weet niet hoeveel mensen hoeveel van jullie er een paard thuis hebben en die hem gekocht hebben en dan moeten ze gekeurd worden. Dat is natuurlijk eigenlijk is dat een drama. Yeah, so if you're saying now with inspections with selling horses, for example the kissing spines, there are a lot of horses with kissing spines but still can compete on Grand Prix level. So sometimes when you have a horse like with kissing spines, it's not sellable for the customer, but it has a willing character to compete at Grand Prix level. And we don't know where we stand in about 10 years because nowadays all the x-rays are very important for selling a horse. If there is some kind of different, like an OCD or something, you can't sell a horse anymore. We all know about it. And how is it in about 10 years? We don't know. It's now it's important, but still, even if the x-rays are not that perfect, still a horse can compete at Grand Prix level. Yes. En dat is, commercieel is het voor ons natuurlijk het meest gunstig om een vulletje te verkopen. Dus de meeste vullers die bieden wij aan op de veulingveilingen of we verkopen ze particulier aan huis. Maar en soms zijn er wel eens momenten dat ik vulletjes niet kan verkopen en met vulletjes gebeurt er wel eens wat. Dus ze zijn kreupel of ze hebben een mankement. En dan houden wij de leftovers. Dus dat houdt in dat onze dochter en kleindochter die rijden op de leftovers. Maar die worden ook Grand Prix. Interesting. So what you are saying is very interesting. You say our daughter and granddaughter are riding on leftovers because we are selling at commercial view all the foals at auctions and everything because that's the most
time to make a lot of money, because otherwise there can be an accident in the field, or there can be wrong x-rays in about 3 years, and so only the leftovers who are already not good as a foal are for your daughter and granddaughter, and still they compete at Grand Prix level. That's very nice to know. Maar dan is Jerenzo Tessel is wel het mooiste voorbeeld. Als veldje heb ik hem aangeboden op de veiling. En toen werd hij ook door de veearts van de veiling gekeurd. En toen had hij een tennisbal op zijn kaak. Dus toen is zijn lip opende, want je zag van de buitenkant niet. Ja, die gaan we niet veilen. Hij zegt, want dit is niet waardeloos. Dus die ben ik mee naar de faculteit in Utrecht gegaan. En die hebben hem daar hebben we hem gebracht. Toen werd ik gebeld door de professor die hem zou opereren. En die zegt van, die ga ik niet opereren, dat wordt een reconstructie van zijn kaak. Ik zeg, oh. Nou, ze zegt, maak hem maar af, eet hem maar op. En toen heb ik een bevriende veearts gebeld. Ik zeg, wat moet ik hier nou mee? Nou, geef hem maar eens eerst 6 weken Cuba mix, dat is dus een antibiotica. En na 3 weken was hij voor de helft en na 6 weken was hij weg. So, for example, you are telling about your approved stallion Jerenzo Tessel. As a foal, you showed him at an auction, but the vet said, no, it's not a good horse because there was something in its mouth. And you take him back, and there was after a few visits on the vets, there was one vet said like, take antibioticum, and after 6 weeks he was good, and everybody was telling, yeah, he's not good enough because he's not healthy enough. And now he's a approved stallion with a good pedigree, competing at Grand Prix level. So. And 9 years old. And 9 years old, and it was just a leftover because you couldn't sell him at an auction. So never give up. Never give up. That's your.